filmpje ga ik jullie uitleggen hoe je een widget kan aanmaken in Smart School. Daarvoor log je dus gewoon in op Smart School en dan ga je naar je vak waarvoor je de widget wil aanmaken. Bijvoorbeeld in mijn geval voor wiskunde. In de linker kolom kies je dan vervolgens voor oefeningen. Staat dat er bij jou niet tussen, moet je nog eventjes naar vakopties gaan. Dan klik je op vaknavigatie en dan kan je daarnaast oefeningen op het vinkje klikken. En als dat aangevinkt staat, dan vind je in je linkerkolom oefeningen terug. Dus we gaan naar oefeningen. Om een nieuwe widget aan te maken, moet je dan op beheer klikken. Vervolgens klik je op nieuw, heel logisch. En dan gaan we naar nieuwe boekwidget oefenen. Staat dat er bij jou niet tussen, dan moet je eventjes een mailtje sturen naar Sven om te vragen of jij ook voor jouw vak toegang kan krijgen tot boekwidgets. En dan kan die dat voor jou activeren en dan staat dat er wel bij. Dus we gaan er naartoe. We openen boekwidgets. En hier zie je dan alle widgets die je gemaakt hebt. Hier kan je die ook nog aanpassen later en hier heb je nog een aantal opties. Maar dat is voor een volgend filmpje. Wat we nu gaan doen is een nieuwe widget aanmaken. Dus we klikken op maak nieuwe widget, heel logisch allemaal. En dan zie je eigenlijk heel veel opties. Dus je kan van alles maken, bijvoorbeeld een quiz, een tijdlijn, een kruiswoordraadsel, een puzzel. Dus heel veel verschillende soorten widgets die je kan maken. We kiezen er eentje, bijvoorbeeld een quiz is misschien wel eentje die voor veel mensen interessant is. Oké, wat ga je dan altijd eerst doen, dat is uiteraard een titel geven aan je widget. Eventjes testquiz noemen. En dan kan je eigenlijk meteen beginnen met vragen toe te voegen. Je hebt opnieuw keuze uit heel veel verschillende soorten vragen. Ik kies eventjes voor een meerkeuzevraag. Is dit een leuke quiz? En dan kan je mogelijke antwoorden toevoegen, bijvoorbeeld ja, nee. En je vinkt aan wat het juiste antwoord is. Onderaan heb je bij de quiz ook altijd nog een paar opties om wat extra uitleg toe te voegen. Of een afbeelding die wat extra uitleg geeft of een fragmentje. Wat hier interessant is, is misschien de score opties. Je kan ervoor kiezen op hoeveel punten deze vraag staat. Ik kan bijvoorbeeld zeggen het gewicht van deze vraag is 2 punten in plaats van 1. Voilà, onze eerste vraag is toegevoegd. We zien het hier bij vragen. We kunnen nog een aantal vragen toevoegen. Je kan iets anders kiezen, een andere soort vraag. Bijvoorbeeld twee woordjes combineren. Verbind de juiste woorddelen en ik maak paardjes. Bijvoorbeeld boek met widgets. En smart met school. Ziezo, en we keren terug naar vragen. En hier zien we onze twee vragen die we hebben toegevoegd. En dan kan je natuurlijk nog vragen verder toevoegen volgens hetzelfde systeem. Wat kan je nog allemaal doen? Dat is bij titel en rapportering kan je eigenlijk kiezen of de leerlingen antwoorden kunnen indienen. Ik raad je aan om bij elke widget dat aan te laten staan. Als je natuurlijk het resultaat wil zien van wat ze gedaan hebben. En ik denk toch dat dat meestal wel de bedoeling is. Normaal gezien staat dit altijd vanzelf aan. Dus als je daar gewoon afblijft, is dat in orde. Hier kan je ook kiezen voor examenmodus. Als je dat inschakelt, dan krijgen de leerlingen maar een beperkte tijd om het te beantwoorden. En kunnen ze het ook maar één keertje doen. Dus kan je het eigenlijk als een soort toets gebruiken. Verder bij algemeen vind je ook nog een aantal opties die je kan aanpassen, maar eigenlijk staan die standaard meestal wel oké. Dan raad ik je altijd aan om voor je widget gaat publiceren eventjes te bekijken. Dus als je op bekijk drukt, heb je nog niets gedeeld of opgeslaan, maar kan je al eens kijken hoe het eruit ziet of alles gelukt is, of alles eruit ziet zoals het er moet uitziet. Je kan zelfs ook al eens proberen. En als alles dan in orde is, kan je kiezen voor delen. Dat duurt altijd eventjes. Ziezo, onze testquiz is klaar. Hier kan je dan nog kiezen voor wel of niet zichtbaar zetten. Als je de oefening nog voor een latere les of latere week hebt gepland, kan je dat misschien eventjes nog onzichtbaar laten staan. Dan drukken we op opslaan en we zien hier onze testquiz verschijnen. Ik had er nog wel eentje aangemaakt daar straks. En dan kunnen de leerlingen gewoon eigenlijk op de titel klikken, als het zichtbaar staat uiteraard, en de quiz beginnen in te vullen. Meer over wat je nog kan doen met boekwidgets in een volgend filmpje. Hopelijk tot dan!